Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Joen, het is vreed, 21 november. Dit is Bient Sport. Mijn Joen on tafel, Jordi Buijs. Hoe zijn eerste jaar hier bij Sportclub Heerenveen? Kamperspeler Bob Schepers. Want wanneer komt nou echt zijn definitieve topbraak? En de chef sport bij de Leeuwardenkranten, Renze Lolkema. Mag ik vannacht mijn schoen al zetten? Ja, zeker. U mag gerust uw schoen opzetten. Allemaal. Dus jullie komen al langs vannacht? Ja hoor, komt vanavond allemaal langs. Nou, we wachten het af. Ja, goed hoor. Tot zover, ja, goed. Tot zover de berichten vanaf de boot. Ja, Renze, dat wist ook, hè? Dat weer de intocht van vorig jaar. Circuleren deze week op Facebook, hè? Ja, Deze beelden. Ja. 22 jaar wie ik daar. 22 hier? Ja, Jochtje 80. Jochtje 80. Nou, dan weet ik het tussen keer nou uitrekenen. We beginnen eerst even met die, Jordi. Want deze zomer, en we schakelen gelijk over even in het Nederlands, dat is wel zo makkelijk. Deze zomer overgekomen van NAC Breda naar Heerenveen. Ja, hoe bevalt het eigenlijk? Ja, heel rustig. Ja, Heerenveen is rustiger dan Breda. Ja, dat is wat minder bruisend dan Breda inderdaad. Maar ja, bevalt prima. Maar de overgang zelf, ik bedoel, het lijkt je ogenschijnlijk vrij makkelijk af te gaan. Ja, goed, overal waar je komt moet je hard werken en je best doen. En ja, dat geldt hier niet anders, denk ik. Nee. Reze, vies nou eigenlijk Jordi Buijs een echte Heerenveen-voetballer? Ja, waarom net? Ik denk dat... Heerenveen is toch overal het shirt in de broek, de kousen omhoog en absoluut geen lang hier. En Heerenveen is ook echte kerels. Ja. En dat is Jordi ik. Ik denk dat het een stoere verdediger is. En ja, hij past wel in de defensie. Ja, Bob, hoe wie dat verdient? Want daar heeft het natuurlijk bezocht in Utrecht. Hoe gaat het daar bij die onpassingen? Want ja, Jordi zei het gaat vrij makkelijk. Hoe wie het verdient toen in Utrecht? Ja, ik had wel iets meer aanpassingsproblemen, denk ik. De eerste maanden was het wel echt even mijn drive vinden daar. Maar op een gegeven moment dan... je moet wel inderdaad, wat hij al zegt. En dan was het op zich ook wel een fijne club om je draai te vinden, zeg maar. Dus het ging op een gegeven moment wel goed. Maar de eerste maanden waren moeizaam. Ja, kan je er iets in herkennen wat Bob zegt? Of eigenlijk ging het jou echt heel makkelijk af? Je geeft iedereen een hand en jongens, voetballen. Ja, kijk, ik ben wel iets ouder dan Bob, denk ik. Dus ja, je hebt misschien ook wel wat meer gezien daarin. Alleen, ja, het is ook wel makkelijk. Het maakt het ook wel makkelijker dat wanneer je vanaf het begin speelt. En dan voel je ook goed op je plek. De spelers gaan je accepteren. Nou, dat is natuurlijk wel iets wat het wel wat makkelijker gaat maken. Ja. Ja. Zullen we even kijken wat de trainer ervan zegt? Ja. Ik vind dat hij zich goed ontwikkelt. Ja, hij moest op een andere manier gaan spelen als wat hij eigenlijk gewend was. Bij NAC heeft hij ook veel op middenveld gespeeld. En in de latere fase van vorig jaar is hij centraal achterin. Jordi is een jongen die coacht, die praat, die durft zijn mening te geven. Die is heel aardig aan de bal, in zijn inspeelballen, de lange trap, in zijn passing. Dat doet hij heel goed. Hij moest er wel aan wennen van als wij wat verder van die goal af willen spelen met de ruimtes in zijn rug. Van wanneer moet ik nou doordekken, wanneer niet. Maar daar is hij in aan het leren. Dus ik vind dat hij echt stappen aan het maken is, ja. Ja, dat was de trainer. Snijd het hout, wat hij zegt. Nou, dat zijn mooie woorden, denk ik. En inderdaad, wat trainer zei van met ruimtes in je rug. Ja, ik ben niet de snelste, dat weet iedereen. Alleen, bij Heerenveen komen we wel veel aan het voetballen toe. En in de opbouwende kwaliteiten. En dat is wel iets wat mij ligt. Ja, moest jij wennen eigenlijk? Want ja, je stond eigenlijk altijd op het middenveld. Pas de laatste maanden bij NAC, volgens mij ging je een linie naar achteren. En toen ook Dwight Lodewegen zei, we willen jou eigenlijk centraal achterin hebben. Ja, was dat toen even slikken? Nee, ja, dat heb ik in de hele jeugd heb ik daarin gespeeld. Altijd centraal achterin? Ja, centraal achterin speelden we in principe 3-4-3. Bij Feyenoord speelden we altijd op de helft van de tegenstander. Dus je speelde echt met de nummer 4, die er echt voor speelde. En ja, goed, nu ben ik een linie teruggezakt. Maar dat moet in principe geen probleem maken. Maar speel je niet liever op het middenveld? Nou ja, goed, in dit systeem speel ik er liever achterin. Dan kan je lekker de bal inspelen, de organisatie neerzetten. Ja, waar is je stomen met liefst? Op het middenveld of achterin? Want de Soes bijvoorbeeld ook nog kiezen kunnen van bijvoorbeeld een Kenny Otikba achterin centraal. Ja, maar die zullen wel net voor niks naast in. Nee.
wat Heerenveen eigenlijk nodig heeft, de laatste weekend blijkt, dat er zijn meer rust. Ik doe het even in het Nederlands, want dan versta je het ook. Ik heb het idee dat ze soms de rust verliezen achterin. Hè? Die laatste wedstrijden die maar niet gewonnen willen worden. Je staat hevig onder druk. Voel jij je daar verantwoordelijk voor dat je die rust niet terug kan krijgen? Want het geduld waarmee jullie een wedstrijd ingaan, hè? Dat ziet er goed uit. Maar uiteindelijk in de slotfase gaat het dan toch vaak weer mis. Voel je je daar verantwoordelijk voor? Ja, tuurlijk. Ja. Ja, en helemaal als je achterin speelt. En ook als je ziet de doelpunten tot stand komen. Ja, wel veel spelvattingen tegen. Ja. Dus ja, goed, dat is wel een taak voor jezelf waar je wel verantwoordelijk bent. Ja. Alleen je kan het niet alleen. De ploeg is jong dan? Ja, de ploeg is jong. Je hebt een aantal nuttige krachten. Martin Droon, die is aanvoerder, dus die heeft daar ook leiding in. Joey van den Berg. Nou, met die drie moet je het wel kunnen oplossen in een wedstrijd. Ja. Maar voel jij je een van de leiders, eigenlijk? Een van de natuurlijke leiders. Je bent sowieso wat ouder natuurlijk. Ja, goed. Kijk, je moet wel durven praten in het veld. En dat doe je ook? Ja, dat is wel de bedoeling. Ja. Nee, maar ook bijvoorbeeld, neem je het voortouw? Neem je de discussie aan te gaan met de trainer, bijvoorbeeld? Ja, waarom niet? Kijk, ik heb altijd eigen mening en ook naar mijn spelers toe. Ja, je praat altijd in de zin van hoe het beter kan en wat je wil achterin. En om ook te zorgen dat jij wat minder hoeft te lopen natuurlijk. Als je spelers voor je naast je neerzet, dan kan dat jou ook wat ontlasten. Ja, dit weekend dan speelt Heerenveen tegen Ajax. Ja, en Bob, daar wist hoe het net maat, hè? Ja, wij waren iets te overmoedig misschien wel. En ja, we werden best wel overklast thuis. Dus. Ja, en dat wist elke niet toch van tevoren toch van, de lezen wellicht kansen van Cambuur tegen Ajax. Maar Ajax wie gewoon 1 of 2 klassen beter. Ja, zou eerlijk maar wezen. Ja, maar ja, je kan die wedstrijd ook, je kan ook inzakken en de wedstrijd misschien uiteindelijk met 0-1 of 0-2 verliezen. En ik denk dat we hebben het in ieder geval geprobeerd. En het is niet gelukt, maar... Wat is nou de tip van Bob voor Dwight Lodewegers? Erop vliegen. Erop vliegen. Laten we dat maar doen, ja. Ja, toch? Is dat dan is dat de tip eigenlijk? Ja, gewoon gelijk bij het mes op een keel? Je moet niet bang zijn. Nee, als je zo laat voetballen, dan ga je waarschijnlijk sowieso aan het gas. Dus ik denk dat je gewoon het in ieder geval moet proberen. Oké, nou, zullen we even zien met Dwight Lodewegers? Hoe zou het? Nou, door in ieder geval respect voor Ajax te hebben, maar geen ontzag voor Ajax te hebben. Kijk, ik kan wat dingen geroepen als we gaan ze bij de strot pakken en we gaan allerlei nou niet rare dingen, gewone dingen roepen. Maar ik denk dat je jezelf heel duur moet verkopen daar. Ik weet nog wel dat ik als speler zijnde, dan ging ik met Go Ahead naar Ajax toe en dat is wel heel lang geleden. Maar dan stond je eigenlijk al met 1-0 achter. Ook in je besprekingen, in hoe je benaderde, naar de wedstrijd toe. En je kwam daar het veld op. De wedstrijd was eigenlijk al bijna gespeeld. Nou, dat moeten wij niet hebben. Ja, hij zegt dus eigenlijk, Jordi, het is grotendeels een mentale kwestie. En daar moet je je tegen wapenen. Ja, maar ja, kijk, je hebt ook met kwaliteit te maken. Van de tegenstander. Maar is het ook zo dat als je daar de arena in komt, je komt het veld op, dat je dan al eigenlijk bij wijze van spreken, want dat is eigenlijk wat Lodewegers nu zegt, dat je dan al met 1-0 achter staat? Ja, maar wij gaan gewoon met onze eigen spelvatting en eigen spelbeeld willen wij die wedstrijd in. En wij kunnen heel goed voetballen. En dat willen we ook in de arena laten zien. Maar herken je daar iets in? Wat de trainer zegt? Ja, ik vind wel dat hij af en toe zinnige dingen zegt. Nou, af en toe. Ja, af en toe zegt de trainer wel eens wat zinnigs. Ja? Nee, ik bedoel dat hij echt zinnige dingen heeft. En hierin heeft hij denk ik ook gelijk. Ja. Nou ja, je pikt het op, want jij wordt toch later ook als coach het betaalde voetbal in, toch? Je begint nu bij Udiros. Ja, nou ja, goed. Ik ben ook trainer ergens hier in de buurt. Dus, ja, Udiros toch? Ja, precies. Dus ik probeer me ook op menselijk vlak daarin te ontwikkelen. Ja, als assistent van de broer van Oebele Schokker. Ja. En hoe gaat dat? Ja, gaat goed. Goede samenwerking. Ja, leuk naar mijn zin. Dus, ja, is dat ook een ambitie voor jou eigenlijk, Bob? Om later als trainer steeds maar onder het werk te gaan? Nee, ik zie mezelf later geen hoofdtrainer ergens worden, nee. Nee? Hooguit bij kinderen of zo, in de eetjes of datejes, maar verder niet. Die ambities heeft toch net? Nee. Als het aan zijn sportieve gebeurd is, dan zei Bob Schepers, jongens, ik ga lekker badmintonnen. Dan badmintonnen niet, maar wat anders doen zeker, ja. Ja. Heerenveen überhaupt kans in Ajax? Altijd. Ja. Want een bal is rond en een kat dit nou. Nee, maar als je, wat Lodewegers net zei, is dat blijkbaar vroeger
ging men ervan uit dat je al sowieso zou verliezen van Ajax. En dat probeert hij eruit te halen. Dus waarom heb je als Heerenveen geen kans tegen Ajax? Het is wel, geloof ik, 10 jaar geleden dat ze voor het laatst gewonnen hebben daar in Amsterdam. In 2000? 2004? Ja. Ja. Oké, doelpuntenmakkers? Dat is toch verst opzocht? Nee. Net? Weet ik net. Nee. Weten jullie het, jongens, doelpuntenmakers? Laatste overwinning van Heerenveen in Amsterdam Arena? Nou, wellicht komt het raad nog op. Ik heb het net opzocht. Nee, ik heb het net opzocht. Misschien aansnemen. We krijgen eerst een filmpje. Want in Bein Sport, alle weekend ik omtinken van de Friese amateursporters. Kunnen wij misschien even opzieken wat de lijst uit de doelpuntenmakers wien. Het joggen bij de volleybalsters van de volleybalclub Boetenpost. Wij gaan vanavond een volleybalwedstrijd spelen in de dorpencompetitie met ons recreatiedamesteam. En ja, dat is altijd een groot feest natuurlijk. Hè? Ik volleybal sinds 1981, dus dat is al behoorlijk wat jaren. Niet in dit team, wat minder prestatiegericht. Wij zijn natuurlijk best wel fanatiek en willen heel graag winnen. En we oefenen ook elke week nog, we trainen vrij vast om beter te worden. Maar het is niet met de intentie om echt de top nog eens te bereiken. Jullie nemen dat wel serieus. Is. Oké. Vind je nou Joet de favoriet in de eerste markt? Wat denk je ook? Nou, dat denk ik net. Nou, we presteren op het moment niet zo goed. Ja, kom op, Geeske. Mevrouw Volmer. Ja? Oh jee, dan krijg ik wel van jouw collega dat het dit seizoen nog net zo heel goed gaat. Niet goed? Klopt het dat? Er is nog wel wat te verbeteren, maar je moet altijd een beetje kunnen uitbouwen, hè? Okay. Niet alles in het begin. Dus hou de bal zo lang mogelijk aan onze kant. Niet te scherp en 3 keer spelen. Geloof in jezelf. Let's go! Klaarstaan. Komt-ie? Ja, maar Geeske. Volgende bal telt, hè? Komt-ie weer, doorgaan. En hier. Overnemen. Geloof in jezelf, hè? Nou, we pakken hem weer terug, jongens. Kom op. Kijken. Ja, komt-ie. 3 keer spelen, hè? Kom op. Hoi hoor. We kunnen het ook best wel. Overnemen. Kom op, hè? We zijn met z'n allen. Gadverdamme. Pep jezelf even op. Ja. Maar ik had mijn pancake. Jammer. Jammer. Blijf op jezelf en de techniek denken, hè? Ja, dat was hem, hè? Hou je armen strak, hè? Je kan zoveel doen als je rustig blijft en die bal gewoon... Dat is het. Precies, gewoon rustig blijven. Je bent net zo van het volleybal. Ik ken net niet jullie aan de bijzijn, want die dames die redden hebben wel nou. Ja, maar jij fijn ook zien. Ja, ik ga even Feyenoord even zien en wat er voor is, dan ben ik weer op. Ja. En komt hij weer. Volgens mij moet ik nou opslaan naar jou, toch? Ja hoor. Ja, Ria stond zo net verkeerd. Let's go! Ja, cadeautje, uitpakken, kom op. Yes! Yes! Yes, yes, yes! Tampa! Kijk, kijk. Wat is het een leuk spelletje, hè? Ja, dat wie de volleybalsters uit Boetenpost. Intussen weten we de doelpuntenmakkers, want dat wie dus Ian Treij in Amsterdam Arena. Doelpunten van Oer Yildirim, Fajrinen en Selakovic. Toch? Ja, zeker. Ja, natuurlijk, van de meeskrouwers onder u. Bob, ja, die debuut in het eerste van Cambuur, dat wie op die Sontje in 2010 wie er een 4-daagse stage bij Everton. Dit eerlijk wijzen, en dan heb ik beelden van de wereld looi onder die voeten. Ja, Bob, het absolute supertalent van Cambuur. En we zijn nou, nou ben je weer rond bij Cambuur. En op de bank, wat is er misgegaan? Ja, dat is een goede vraag. Dat vraag ik mezelf ook wel eens af. Ik weet het niet precies. Als ik wist waar het aan lag, dan kon ik er wat aan veranderen. Maar, Wie Utrecht misschien toch net een goede stap? Toch de verkeerde club? Nou, weet ik niet. Achteraf kan je dat natuurlijk makkelijk zeggen. Maar ik denk dat op dat moment was het gewoon een logische keus. Ik had een goed jaar gehad bij Cambuur. En dan kan je naar de Eredivisie. Want dat moment speelde nog Super League. Dus ja, dan doe je dat, denk ik. Ja, maar dan toch, is er een reden? Ik bedoel, er zit zelf ook op een bank.
En dan denk je erom, waar is het mis? Is dat een idee? Misschien als hij iets van de mentaliteit had gehad van Jordi, zou dat wel schelen. Ik ken Bob niet goed, maar als ik hem zie voetballen, denk ik, ja, helemaal aan overgeven misschien. Heeft hij een punt? Ik weet het niet zeker, maar dat kan Bob het zelf best beoordelen. Ja, ik ken Jordi ook niet goed, dus ik weet niet precies welke mentaliteit je bedoelt. Dit is een ijzervreter. Ja, nou ja, ik weet het niet. Want waarom komt het er net uit? Ik bedoel, of zegt trainer Jan Wouters het net in niet zitten? Of... Ja, bij Utrecht, ja. Hij zei steeds dat hij het wel in me zag zitten en dat de kans zou gaan komen. Maar ik heb op zich ook nog wel redelijk wat minuten gemaakt. Alleen het kwam me niet echt uit op de een of andere manier. En ja, of het met vertrouwen te maken heeft, ik denk het wel grotendeels. Want bist je al een voetballer die een soort vertrouwen nodig heeft? Ja, nou, ik denk dat elke voetballer vertrouwen nodig heeft. Maar vooral jongens op een boetekant, hè? De vleugelspelers. Die ook toch altijd voor de acties gaan. Die moeten denk ik echt het vertrouwen vieren. Ja, nou ja, ik vind het wel fijn, maar ja, het is ook... sommige jongens hebben het niet echt nodig. Die zijn heel erg overtuigd van zichzelf. En als ik bijvoorbeeld naar Mark Diemers, als een vriend van me kijk, zeg maar, die is heel erg overtuigd van zichzelf. En ja, soms wou ik wel dat ik wat meer van dat had, zeg maar. Misschien heb jij dat dan ook. Misschien is dat de mentaliteit die jij bedoelt. Ik ben nogal soms een twijfelaar. En misschien dat het daar mee te maken heeft ook. Ja, en wat zei Henk de Jong dan? Op dit moment... Of zei hij hetzelfde als Jan Wouters? Nou ja, niet hetzelfde, nee. Ja, hij zegt natuurlijk, hij snapt dat het op dit moment geen leuke situatie is voor mij. Want ik speel gewoon te weinig. Maar ja, hij ziet wel dat ik er hard werk. En ja, hij zegt van, we zien nog steeds in je zitten. En gewoon door blijven gaan. En dan gaat de kans vanzelf komen. Dus, ja, en doelpunten mooiste, want we hebben even gezocht. We hebben invoering, hè? Gelukkig, wees gerust. Het doelpuntje van... ja, maar dit is wel een hele mooie. Die vorige, net als mij, in de thuiswedstrijd in RKC, had ik het goed heb. Ja. Kijk, even ten Napels Soesese, als een granaat slaat hij tegen de touwen. Ja. Dus Henk de Jong, als je opgelet hebt... Dus, want Daniel de Ridder is er natuurlijk nou even net bij. Hè? Die is ontemooi de winterstop, is die uitskekelen. Der mooi, komen ze wel weer dichterbij. Dat zou je zeggen van wel, ja. Dus, maar je zit wel heel rom in de boetespelers. Ja, we hebben heel veel buitenspelers. En ja, de laatste wedstrijd was Daniel er ook niet bij. En toen speelde ik daar ook niet. Dus het is afwachten of ik nu wel ga spelen. Ik bedoel, ik hoop het natuurlijk heel erg. Zeker tegen Utrecht. Maar ik bepaal het niet helaas. Dus. Nee, absoluut een supertalent was je. Hè? Maar op die Sontje al. Hoe was dat bij jou dan, Jordi? Want jij zat natuurlijk in de jeugdopleiding bij Feyenoord. Met mannen als... Bizesor, Drenthe. En wie was daar het absolute toptalent? Nou, we hadden ook een hele goede speler, Jonathan Guzman. Dat was een heel groot talent, dat was het grootste talent. En jij, waar stond jij dan in de pickorde? Ik stond ergens onderaan. Ja, jij moest gewoon echt toen al echt van je werken hebben? Ja, ik moest het niet van mijn talent hebben. Ik moest het wel van mijn mentaliteit hebben. En kijk, met alleen talent kom je er denk ik niet. En daarbij moet je ook een stukje mentaliteit hebben. En dat heeft mij uiteindelijk wel altijd op de been gehouden. Ja, maar heel geleidelijk. Je koos bewust voor de Graafschap. Daarna NAC Breda, nu Heerenveen. Met als grote doel om ooit weer terug te keren in de Kuip. Ja, dat is wel mijn grote doel, ja. Dat is het doel, hè? Ja, nou goed, daar droom ik nog steeds elke dag van. Alleen, het is wel belangrijk dat je misschien niet te snel die grote stap maakt. Sterker nog, hij wil nooit bij Ajax voetballen. Nee, dat gaat niet gebeuren. Toch? Nee, nooit niet? Nee, dat gaat nooit gebeuren. Nee. Maar een mooie quote van jou is van als Ajax mij wil, dan wil Feyenoord me zeker. Toch? Nou ja, als Ajax me uiteindelijk wil, dan waarom Feyenoord niet? Ja, dan zitten ze waarschijnlijk te slapen. Maar zover is het niet. Nee, maar houdt Feyenoord jou in de gaten? Weet je daar iets van? Nou, dat weet ik niet. De mensen die er nu nog zitten, denk ik niet. Maar als Martin van Geel vanavond zit te kijken, dan weet hij dit. Nou goed, die heb ik niet meegemaakt. Dus die ken ik ook niet persoonlijk. Maar even terugkomend op Bob. Het is wel belangrijk dat je als jonge speler met trainers te maken hebt die je ook begeleiden daarin. En voor hem was dat wel heel belangrijk. Hij kwam van Cambuur, jonge speler. Ja, die werd meteen in de diepe gegooid. Ja, dan moet je wel een beetje steun krijgen van een trainer. En een trainer kan je maken of breken.
En op die leeftijd is dat wel erg belangrijk, denk ik. Ja, of is het ook misschien een beetje zenuwachtig dan? Ja, natuurlijk elke die shot mooi, hoe die schouder heen, de eerste bal aanname. Ja. Is dat ook een beetje onwennig misschien? Wat heel normaal is eigenlijk. Ja, maar ik bedoel, bij Cambuur was dat niet anders, denk ik. En ik heb ook in de jeugd een jeugd-EK en jeugd-WK gespeeld. Dus daar kun je wel met spanning omgaan? Ja, tenminste dat gevoel heb ik wel. Dus ik weet ook niet, ik denk niet dat het echt spanning was of zo. Alleen, ja, nogmaals, als ik wist waar het wel aan lag, dan had ik er wat aan kunnen doen. Ja, en weer met het nog, want hoe nou verder? Want die contract rint nog ontemooi dit seizoen. Ja. Ja, dus de blootstavi zijn jullie oud dit seizoen? Ja, ik heb ook al aan de trainers aangegeven en met z'n over gehad. En ik wil hier gewoon vol voor mijn kans gaan. En ja, ook al is het nu, zit ik nu in een moeilijke situatie. Ik wil er in ieder geval alles aan doen om hier te slagen. Want ja, ik ben niet voor niks teruggekomen bij Cambuur. Cambuur zit gewoon in mijn hart en ik wil gewoon daar slagen. En zo niet, dan zien we dan wel weer. Ja, in elk geval eerst nog vlammen, dan Takom Snijn in de uitwedstrijd in die orde club, dan in FC Utrecht. Ja. Jongens, we gaan eerst nog even weer omtikken voor de makkelijkste quiz van Nederland. Let goed op. Daar ben we weer, mooi het spelerspaspoort. En de vraag is op een ei, waar ben dit? Is het A, Joey van den Berg en Sinterklaas? Denk je nee, het is B. Het is, daar is hij weer, Berend Schootstra en de Goedheiligman. Of denk je nee het is C, Jordi Buijs en Sinterklaas. Mail je antwoord, vaarwage naar bient@omroepfriesland.nl. Chop, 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 chop. Nou, ik vind hem lastig, Jordi. Jij? Ja, ik kan hem niet meer herkennen. Nee, jij was in ieder geval die rechter niet. Nee. Te winnen trouwens 2 kaartjes van de wedstrijd Heerenveen Heracles Almelo van Takom Wieke. En de winnaar van vorige week, de winnaar van het Heerenveen pakket, die zit nou onder in beeld. De wedstrijd in FC Utrecht. Ja, hoe moet Cambuur het gaan doen? Want jullie hebben uiteindelijk gewonnen met 3-1 van FC Utrecht. Ja. En jij als toekomstig toptrainer? Nou ja, goed. Dat weet Henk de Jong denk ik wel. Ja. Die heeft er tactisch ook wel bepaalde inzichten in, denk ik. Ja, hoe zie je hem het van? Ja, ik heb instructies gekregen om daar niet te veel over te vertellen. Dat vraag ik het nog niet, Borman. Hoe FC Utrecht te verslaan? Nou, ik denk dat Cambuur sowieso aan een goed seizoen bezig is. Dus waarom zullen ze bang zijn voor Utrecht? Als je gewoon daar ook jezelf bent en het net zo doet als alle andere wedstrijden, dan heb je een grote kans een goed resultaat weg te halen. Ja, wat vind je nou eigenlijk van Henk de Jong, Otnota? Hij profileert hem echt als de knuffelbeer van Nederland. Nou, dat is Henk de Jong ik al heel lang. Ik. En Henk is net oors als oors. Ik denk dat Henk zijn enthousiasme geweldig is en dat spelers dat oppakken. En Henk is voor de duivel net bang. Betekent altijd een goed plan. En kist naar mij komen. Dus ik ken Henk, wat ik van Henk zeg is net oors als oors. Ik vind het wel mooi. Ja. Ik vind het schitterend eigenlijk. Ja, want hij bloot altijd, dus hij is altijd hetzelfde. Ja, dat klopt. En dat is ook zijn kracht misschien. Ja, nou, maar het is voor jou natuurlijk dreig en lastig om het positief te zeggen door een trainer die dat net niet zet. Ik bedoel, ik vind het natuurlijk heel knap überhaupt hoe de hele club het doet. Maar ook zeker hoe hij het doet. En ik vind ook, al onze besprekingen en tactisch zijn ze gewoon heel sterk. En dan doen ze samen met de assistenttrainers natuurlijk. Maar, weet je wat mooi van Cambuur is? Dat is hetzelfde als Go Ahead Eagles en al die andere clubs die net komen kijken in de Eredivisie weer. Er regeert geen angst meer. Ze durven gewoon te voetballen en daar kun je een eind mee komen. Ja, absoluut. En er zit iemand bij Cambuur die een geweldig neusje heeft voor geweldige voetballers. Van Rietsmaier vorig jaar, Roesnak dit seizoen. Het zijn, ik ken ze niet. En je ziet Rietsmaier nu bij PSV niet eens meer terug. Dus men heeft daar ooit iets gevonden bij PSV. Die moet naar ons toe komen. Jongen had een geweldig jaar en moet je kijken hoe Cambuur dat heeft geholpen. Ja, dat is echt razend knap van Cambuur. Trouwens, de wedstrijden van zowel Heerenveen als Cambuur, we doen er even zelfs op de radio weer live verslag van. Want nu om kwartier van Jochelen uit de Amsterdam Arena wou ik zelf het verslag van de wedstrijd Ajax Heerenveen. Prima foto trouwens. En Snijn is dan de lette wedstrijd die begint om kwartier van 4. En de uitzending begint vanzelfs al om 11:04. FC Utrecht, SC Cambuur. Collega Geert van Thun docht dan het commentaar. Ja, want jullie gaan sowieso weg met een goed resultaat, denk jij? Uit de Amsterdam Arena. Jij wint toch, als echte Rotterdammer, win jij eigenlijk het liefst van Ajax, of niet? Ja. En helemaal daar? Nee, dat lijkt mij wel. Ja, natuurlijk. Toch? Maar het wordt lastig zat, denk ik. Ajax is niet de minste ploeg. Die hebben aardig wat voetballende kwaliteiten, maar daarin hebben wij ook wat goede voetballende kwaliteiten. Dus
Het zal wel een heel mooi potje worden, denk ik. Oké, nou in elk geval een heel soort succes. Doek, Bob, een soort succes in FC Utrecht Rensa. Tegen dank voor die komst. Ons vieren deze uitzending van Bient Sport. Manje, de ben we zelfs weer. Dan weer mijn hele gewone Bient. Van nou, een hele gezellige joen. En dan verder een goed weekend. Dag. Ajax Heerenveen, dat was denk ik 3-0. Sorry. Ja, ik hoop het niet, jongens. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt door Friesland lies.